Dit is onze tutorial, dus dit gaan wij maken. Dat bestaat uit verschillende lagen. Ja. Een rechthoekig stuk. Met een stukje dat er opgelast is. Dit is een las. Ja. En dan ook nog eens vastgezet met 4 bouten. Goed. We gaan eens even de tekening eens bekijken. Het materiaal is 12 dik. En de tekening dat is 150 breed en 300 lang. Met 4 gaten van 17 mm, diameter 17 mm, erin. En de hartlijn tussen de gaten is 100 mm in de breedte en 240 mm in de lengte. En dan hebben we nog de hoeken. Die zijn alle 4 afgerond met een radius van 10. Oké, dit gaan wij maken. Goed, we gaan weer nieuw, metric, standaard millimeter. Oké, en nu ga ik 2D-schets maken. Goed, ik ga weer een rectangle vanuit het midden pakken. Zo, en dit is 300. En het andere is 150. Zo. Even op front klikken en dan komt hij terug. Dat was te groot. Dus dit hebben we nu. En dan ga ik dus nu de gaten maken. Dan ga ik dus een cirkel pakken. En ik maak hier... voordat ik de gaten maak, ga ik hier in het midden een hartlijn trekken. Ja, dus we gaan hier een hartlijn trekken, escape, nog een keertje, een hartlijn, en escape. Goed, dan gaan we weg. Nu gaan we dus een cirkeltje hier maken, en we hebben gezegd, de diameter van het gat was 17. Dat is hem. En dan ga ik alleen eentje maken, en daarna ga ik dan de rest verder maken. Goed. Ik ga hier van het puntje van het gat tot de hartlijn. Dan krijg je dus een hartlijn is. En we hebben gezegd, kijk, we hebben gezegd dus dat het dus de afstand tussen hier en hier, dus het puntje centrum en het puntje is 100 mm en bij de andere is het 240. Daarom heb ik ook die hartlijnen gemaakt, dan is het ook makkelijker te zien. Dus nu gaan we dus hier rectangle kiezen. Rectangular geometrie. Dan kies ik deze hier en dan kies ik direction, richting, deze richting. En ik zeg dan 100 mm. Maar ik moet niet op enter klikken. En ook niet op OK. Maar ik klik op de tweede direction. Dus de andere richting. Ja. En dan ga ik dan nog een keer klikken. En dan ga ik hier klikken. Krijg dus 2 andere erbij. En dan doe ik hier 240. Want dat was dus wat ertussen zat. Kijk, en nu zitten ze dus wel op de goede afstand van elkaar. Maar niet dat stukje hier. Maar dat gaan we zo meteen doen. Nu ga ik dus dimension. En dan ga ik hier naar het hartpunt. Dat wordt dan 100 mm. Kijk eens. We zitten precies in het midden. En dan ga ik nog eens een keertje. Van het puntje hier. Naar mijn hartlijn. Ja, zo. Dat is 200. 40, hè? En nu zitten ze precies in het midden van die 2 hartlijnen. En zo zit eigenlijk alles precies op zijn plaats. Nu ga ik naar fillet. Hier kan ik altijd 2 dingen pakken. Een schuine kantje of een afronding. Fillet is een afronding. En de afronding dat was 10 mm. Ja. En dan gaan we dus hier. En dan ga ik dus die. Kijk, zie je de afronding al in het groen?
Dat is de eerste. Ja. Oké. Dan gaan we hier weer even naar voren halen. Dan ga ik deze weer daar. Dan heb ik dus de tweede. Zo. Ik heb deze twee op deze manier gedaan. Ja. Maar de andere, die laat ik even staan. Dan doen we straks op een andere manier. Ja. Dan hebben we dat gedaan. Dit is nu klaar. Dan ga ik dus nu op home drukken. Dan krijg ik dus mijn figuur. Nu ga ik extend. En hier staat dus profile, zegt hij. Kijk, als ik daar overheen ga, wordt het een klein beetje wit. En dan wordt het wit. Die gaten blijven natuurlijk bestaan. En dan kan ik hier, dat was 12. Oké. Nou, kijk eens, dat gevalletje is nu klaar, maar deze nog niet. Dus wat gaan we doen? Kijk eens hier, we hebben hier fillet, want dat is precies hetzelfde als die andere, alleen maar deze is natuurlijk tijdens, als het klaar is en niet als het nog en dan tekenen we het. Kijk eens hier, daar en daar. De twee lijnen. En ik zeg oké. En als we nu kijken, dan zien we dat die alle vier hetzelfde zijn. Dus je kan ze wel tijdens het tekenen, kun je schuine kanten en afrondingen maken. Maar je kan ze ook daarna doen als je ze nu gemaakt hebt. Het verschil hierin is dat ik nu wel een extra bewerking heb. En bij de eerste was dat niet nodig, want het zat al in de schets. Dus veel van die dingetjes, als je ze al in de schets hebt gedaan, dan hoef je ze daarna niet meer nog als een extra bewerking erbij te zetten. Goed? Oké. Dit is onze eerste werkstuk. Die laten we zo staan. En dan gaan we nu opslaan. We gaan weer naar onze documents. Oké. En we gaan een nieuwe hoe gaan we dit hier noemen? Ik weet eigenlijk niet wat dat is. Ja, we noemen die gewoon werkstuk 3. Oké. En dan gaan we dat stukje plaat noemen. Oké. Wacht, ik ga eerst werkstuk beginnen en dan plaat, save, yes. Oké, hij is opgeslagen. En dan gaan we het tweede stuk maken. En dat is ook weer een beetje, het is ook weer standaard. Goed, het eerste wat ik ga doen, ik ga kijken naar mijn werkstuk. Ik zie dat de hoogte hier van de lijn hieronder tot aan de hartlijn van het gat 75 mm is. En ik zie ook dat die radius boven 25 is, dus een radius van 25. En de hartlijn daarvan is ook het gat. Dus als we die 75 plus 25 mm tellen tot bovenaan, dan zitten we eigenlijk op 100 mm. Ja, dat is 1. We hebben hier 260. Dus wat we nu gaan doen is, we gaan eerst die hartlijnen maken. We gaan deze lijnen maken en deze en deze. En dan gaan we dit hier verder afwerken. Eerst wat ik doe, ik ga hier klikken. Lijn. En dan ga ik daar wel een centerlijn van maken. Klik ik op het gat hier. Ik maak die 110. Dan is die wat hoger dan de 100 die we nodig hebben. Ja. Klik op right, zodat die een beetje escape, een beetje terug, zo. Nu ga ik hier weer opnieuw op line klikken en dan duw ik wel de hartlijn weg, zodat ik een gewone lijn krijg. En ik klik gewoon een willekeurige lijn onderaan. Ga ik naar dimension en dan ga ik deze hier 260 maken. Zo. Als we dus zo klikken, dan komt u terug.
We zien dat de lijn hier, dat de hartlijn niet in het midden van de lijn zit. Hoe krijgen we die daarin? Dan gaan we dus hier naar dit hier, dat is namelijk symmetric. Ja, dus iets symmetrisch maken. En alles wat symmetrisch is, heeft dus ook een midden- en hartlijn. Zo gaan. Als we dat geklikt hebben, dan gaan we naar het puntje hier. En dan klik op shift. Dan gaan we naar het puntje hier. En naar de hartlijn in het midden. En hij zet zich precies in het midden. Dan zijn we dus wat dat betreft klaar. Nu ga ik dus een lijn trekken van dit puntje. Gewoon willekeurig naar boven. En ook weer escape. Nog eens eentje. Ook willekeurig. Hup, gewoon naar boven. Zonder enige dat daar nergens vast aan zit of zo. Goed. Nu gaan we dus kijken weer naar onze tekening. We hebben dus een gat. Dat is een diameter van 24 mm. En het zit op een hoogte van 75 mm. Dus wij gaan eerst gewoon het gat maken. Willekeurig ergens. Ik ga die echt expliciet wat lager zetten. Zo. En dan kan ik nu meteen die 24 meteen al ingeven. Zo. Nu heb ik het gat. En dan ga ik naar dimensions. En dan ga ik van deze lijn naar de hartlijn van het gat. Ja. Als ik doe escape, als ik nog eens een keertje hier dimensions en ik klik hier. En ik klik op het gat zelf, gaat u ook automatisch de hartlijn van het gat pakken. Dus je hoeft niet altijd het gaatje in het midden te zoeken. Als je daarop klikt, dan gaat het ook. Ja? Dus zo. En dan klikken we hier en dan maken we daar eens een 75. Op. En dan zit je op 75 hoogte. 1. Dan moeten we nog die ene radius hier maken. Dat kun je op twee manieren doen. Je kan er gewoon weer een ander cirkel maken. En als een radius 25 is, is het dus diametraal het dubbele, dus 50. Dan maak je bijvoorbeeld hier een cirkel van 50. Ja. En straks ga ik hier wat te veel is weghalen. Of, ik kan ook, eventjes terug, ik kan ook hier naar arc. Ja. En dan pak ik hier arc met een center point. Dus dan geef ik hier een center point aan. Zo, deze hier. En dan begin ik bij de hartlijn. En de hartlijn van de radius boven, hè, die is hetzelfde als bij het gat. Dus hier, dus het gat is hier, en de hartlijn van die radius is ook hier. Dus we gaan vanuit daar, gaan we dus een R25 maken. Zo, dus nu ga ik een arc maken en dan pak ik eentje met een center point. En dan ga ik vanuit hier, zo, en dan pak ik die gewoon vanuit hier. Dan maak ik dat 25 is de radius. En dan ga ik hier mijn radius maken. Zo, zie je? Dus heb ik dus gewoon een stukje gemaakt. Ik had voor hetzelfde geld ook gewoon de hele cirkel kunnen laten. Ja. Goed, nu hebben we dus dit allemaal zover. En nu wil ik dus dat deze lijn daarop komt en die daarop komt. Hoe doe ik dat? Dat doe ik met tangent. Ja, als ik dus tangent klik en ik zal dit hier met die lijn klikken. En dan komt die lijn en precies aanrakend op de cirkel. Ik doe dat op die andere ook. Ja, en als je altijd iets doet wat een bepaalde handeling is, dan krijg je die handeling altijd erbij te zien. Dat betekent dus dat hier tangent is. Oké, dat is dit. En nu gaan we het volgende doen. Dan gaan we dus trim. En trim, als ik druk en ik blijf lopen, overal waar ik langs ga, gaan die lijnen weg. Maar ik kan ook een gewone lijn klikken en dan gaat die ook zo weg. Zie je? Nu heb ik dus al die overbodige lijnen weggehaald die ik niet nodig heb. Dan heb ik dus mijn werkstuk. Goed, hij is nu klaar. Finish. Ik druk op home zodat hij zich plaatst zoals hij moet zijn. Extrude. Dat is
goed ingeklikt profile, is ook gekozen. Kijk dan wat het weer wordt. Dan klik ik hier. Ja. En dan maak ik die 12. En dan druk ik oké. En dan is dat ding klaar. Ja. Nu ga ik hem eens opslaan. Kijken. Document. Cancel 3. En ga ik dan deze noemen. Oortje. Oké. Nou, we hebben dus het oortje staan opgeslagen. We hebben eigenlijk de twee die we nodig hebben, ja, die hebben we nu klaar. Dus we hebben dus deze hier, die gaan we straks gewoon meerdere maals gebruiken. Deze gaan we één keertje hierop zetten. En de boten, die halen we gewoon uit een bibliotheek uit van Inventor. Goed. Het eerste wat we gaan doen is, we gaan een assembly maken. Dus nieuw. En dan gaan we hier eens assembly. En dan ga ik weer standaard millimeter. Oké, dan ga ik hier pijltje place. Ga ik weer terug naar mijn documents. Maximum 3. Plaats. Oké. Yes. Daar is onze plaat. We hebben er nu maar eentje nodig. Ja. En nu ga ik dus het tweede dingetje daar neerzetten. De comments krijgt ze 3 oortje. Oké. Het oortje is er ook. We hebben maar eentje nodig. Goed. Nu gaan we dat oortje hier als eerste op plaatsen. Ja? Wat gaan we doen? We gaan eens kijken. Een beetje meten. Dit is 150, dus de helft daarvan is 75. En dit is 300, dus de helft daarvan is 150. Maar wij gaan dus, wij willen hem hier hebben. Dus dit is 150, dat is 75, ja. Dus als we dus hier 75 van de kant, dat ding hier zo neerzetten, dan zal die wel precies, niet precies, maar ongeveer daar zitten. Maar dit is 12 mm, dus we moeten eigenlijk precies op de helft hier, daar op de helft zetten. Dus op die 75 mm moeten we er nog 6 mm erbij zetten of er vanaf halen. Het ligt er maar aan hoe je dat doet. Maar goed, zometeen. Dus we hebben 75 plus 6 is 81. Of min 6 is 69. Ja? We gaan nu naar constrain. Goed, nu hebben we dingen. Dan gaan we naar constrain. En nu bij constrain hebben wij, dit is mate, dit is flush. Flush wil zeggen dat je twee vlakken gelijk maakt, die naast elkaar liggen. En mate, dat wil zeggen dat ze op elkaar komen te zitten. Als je dus mate zou pakken, en ik pak hier deze, en die komen die op elkaar te zitten. Nu ik apply. En dan pak ik dan naar flash. Dan zeg ik van ik wil dat deze met deze gelijk komt. Maar op een afstand van 75 mm min 6 mm. Zo, dan komt hij dus daar te staan. Ja. En nu kan ik zeggen van, oké, deze gaat dus niet meer. Kijk, je ziet, ik ga naar de andere kant, maar hij gaat alleen maar deze kant op. Maar zo
gaat hij dus niet meer, hij zit daar vast. Nu moeten we die hier in het midden krijgen. Om die in het midden te krijgen moeten we dus weer van hier naar hier kunnen aangeven. Oké, constrain again. Ja, en dan zeg ik dan, ik wil graag dat deze lijn en deze lijn met een afstand van 300 was tekening min 260, dat is 40, dus elke kant 20 mm. Apply. En nu zit dit hier vast samen met deze. Ja. Ik kan dus nu mijn werkstuk gewoon naar alle kanten bewegen als ik wil. Dus ik ga weer eventjes terug naar home. Nu zit hij hier vast eigenlijk. Maar ik wil graag deze hier gaan lassen. Dus als ik die ga lassen, dan ga ik dus naar environment. Ja. En dan ga ik hier zeggen convert to weldment. Dan zeg ik yes. Ja, en dan pak ik gewoon ANSI of ISO of DIN. Het zijn allemaal stelsels, afspraken tussen landen. Als je dus zoiets wil gaan gebruiken. Hier staat aluminium. Maar wij hebben dus staal. Dus wil je zeggen van S van steel. Ja, gewoon steel, steel. Gewoon normaal steel. Ja, kijk. En dan, oké, kijk zo. En nu krijg je dus allerlei dingen die je kan doen, dus wat betreft lassen. Dus we gaan dus lassen. En dan kun je dus weer verschillende soorten lassen aangeven. En wij gaan dus dit soort lassen. Dus fillet gaan we maken. Zo, en dan krijgen we dus hier een minuutje. Waar je dus aan kan geven de eerste face of de eerste vlak en het tweede vlak. Nou, ik zeg van, dit is de eerste vlak. Ja. En dan zeg ik hier, mijn tweede vlak is deze en die. Dan ga ik deze omdraaien. En die. En deze hier. Ja. Dat zijn dus die vlakken die ik dus ga lassen. De las wil ik alleen 5 mm hebben, niet zo groot. Ja. En dus dat moet dus zo zijn. Contour van mijn las wil ik dus zo hebben. Ja, ik kan ook zeggen van ik wil het graag zo. Ja. Maar we laten die gewoon zo staan. Ja. Dat is het. Oké. Apply. Oké, kijk, als we nu kijken, dan zien we dus de las die wij gemaakt hebben. Ja, als we een beetje dichterbij gaan, dan zie je dus dat het daar gelast is. Ja, oké. Goed, dat is ons werkstuk, is nu klaar. En dan gaan we deze hier eens opslaan, save as. Dat moet dan een assembly zijn. Ja. Dan ga ik dan weer terug naar mijn documents en naar mijn werkstuk. Sorry. En dan zou ik dan zeggen save. Oh, ja. Oké. Goed, we gaan een nieuwe assembly maken, standaard millimeter. En dan gaan we dus nu weer van place, van onze plek die wij hadden, documents. Dan gaan we eerst eens het plaatje binnenhalen. Ja, dat is één. Maar we moeten er nu meerdere plaatjes hebben. We gaan daar eens een stuk op. Ja. Ja.
We gaan ietsjes groter maken dan wat op de tekening staat. Je kunt dus zien dat dat ook zo kan. Dan gaan we terug. Dan gaan we naar het document. En dan gaan we assembly oortje binnenhalen. Ja, die zetten we er ook bij. Even een beetje terug zo. Dat is te veel. Ja, één keer hebben we die maar nodig. Oké, nou, wat gaan we doen? We gaan deze hier gebruiken als de basis. We gaan deze hier eens vastzetten. Grounded. Deze zit nu vast. Ja. En dan gaan we deze eerst eens samen allemaal bij elkaar een beetje gelijk zetten. Dus we gaan eventjes een beetje verspreiden zodat we overzicht hebben van wat we aan het doen zijn. Oké, nou, dan gaan we deze. Dan ga ik nu zeggen van constrain. Ja. Wat ga ik doen? Ik ga eerst eens flash. Kijk dus deze kant en deze kant kunnen gaan. Ja. Ik heb de verkeerde aangeduid. Nog een keer. Ik moet wel heel goed klikken. Dus we gaan flashen en we gaan halen. Dat stuk hier. Dat stuk hier, die gaan we flashen. Dat is 1. Apply. En we gaan weer deze en deze flashen. Nu zitten ze samen. Apply. En dan ga ik dan cancel. Als ik dit hier nu beweeg. Ze blijven altijd samen. Dat zet ik zo neer. Dan ga ik weer nog een keer. Dan ga ik weer hier. Flash. Deze. En die. Komt hier gelijk. Nog eens een keertje. Die. En die. En hij zit ook gelijk. Hij zit daar een beetje bovenop. Ja, daar zit hij. Ja. Een beetje hoe hij zit. Ja. Nu kan ik ze dus allemaal op deze manier doen. Wat ik ook kan doen is. Ja, ik kan dus meet. Ja. Dan kan ik zeggen van. Bovenste lijn van hem en onderste lijn van hem en dan zitten ze op elkaar. Apply. Bovenste lijn, onderste lijn, apply. Doe ik hier bovenste lijn, of onderste lijn en de bovenste lijn. Apply. En dan kan ik ook weer zeggen van hier die. En die apply en dan zitten ze gelijk. Hier weer. Gaat het sneller. Apply. Ja. Tegen. Dit is B. Ja, deze zit een beetje ongelukkig. Die moet ik eens omdraaien. Zo. Oké. Nu ga ik dus deze lijn. En deze lijn apply. Ja, dan gaan we nog eens een keertje zoeken naar andere. Een beetje terug naar home. Zo. Nou ja, ik zeg oké. Die lijn. Deze apply. En de lijn boven. Apply. Deze. Die. Apply, en dan heb ik
Om het juist een beetje te draaien. Ja. Die lijn en die lijn. Draai en de laatste. Laatste but not least. Onderste lijn. En de bovenste lijn. Apply. En daar hieronder. Onderste. En de bovenste lijn hier. Apply. Als we nu eens gaan kijken, dan zien we dat ze allemaal goed zitten. Dan pak je de hele pak hier even weg. Dan zet ik die hieronder. En dan krijg je dus weer die lijn. Even dit weer. Zo. Ja, dus constrain. Ja. Mate. Dan ga ik deze lijn en deze lijn gelijk zetten. Een beetje draaien. Zo. Een beetje te ver weg. Deze met die gelijk. Zo. Als we nu de ding eens bekijken, we zien dus het gaat, de gaatjes. Ja, we zien dus die stukken. Die liggen allemaal een beetje op elkaar. Ja, je kan ze dus zo zien. Ja. Oké, was dat. En nu ga ik het volgende doen. Nu ga ik dit hier allemaal een beetje kleur geven of materiaal geven. Ja? Als je dit altijd gedaan hebt, dan zou ik zeggen van ga eerst eens en doe eerst eens save. En doe je dus gewoon assembly bij stuk 3. Oké, nu ga ik dus hier naar tools. En dan kun je zeggen appearance, dus hoe moet hij eruit zien. Of je gaat naar materiaal. Dat is bijna hetzelfde. Appearance, die ga je dus hier, heb je dus materialen enzovoort, ja. Dus we gaan hier bijvoorbeeld iets uitkiezen. We kunnen ook zeggen van, even kijken, ik moet een beetje aan de kant. Nou, we pakken de bovenste, die pakken we deze hier. Kijk, dan kun je zeggen van, pijltje, dit, ja, alsjeblieft, oké, dan gaan we deze ook hetzelfde geven, dan blijft het hetzelfde, dan gaan we naar de tweede onder, die klikken we eerst. Dan geven we bijvoorbeeld deze kleur, dit materiaal, pakken we de onderste daar, geven we dit, daaronder, ander materiaal, geven we deze hier. Als we de onderste daar onder pakken, geven we een beetje zilverachtig. Hier. Pakken we deze, hier we pink. Pakken we die. Hier we die eens. Deze hier. En de alleronderste. Hier we een beetje rode kleur. Groen. Zo. Nu zijn we klaar. Ja. Kijk, en nu kun je dus zien van onze werkstuk. Ja, dat blinkt van alle kanten. Ja, het is... Ja? Oké, dat is zover is in orde. En nu komt er nog één ding. Goed, we gaan dus nu de boten plaatsen. Zo. Staat toevallig hier. Maar zou je bijvoorbeeld die open krijgen en je hebt compleet iets anders. Je krijgt dit hier, krijg je altijd. En dat zijn fasteners, dat zijn dus bevestigingen. Bolts, dat zijn boten. En ja, dan kun je van alle soorten boten kiezen.
Ik denk dat ik deze hier ga pakken, de hexhead. En dan kunnen we gewoon, ik vind, ja, met dit hier misschien is wel leuk om te laten zien dat het erop staat. Ook deze hier. Zomaar deze pakken. Oké. Kijk, dan hebben we dus deze hier. Maar als je nou gaat op het gat, dan gaat hij automatisch, gaat hij dus de maat pakken die je moet hebben. Kijk, zo. En als je hier zegt multiple, zo. En je zegt oké, dan gaat hij ze overal voor al dezelfde gaten zitten, gaat hij dus die bouten in zitten. Nu escape. En als we nu kijken, als ik omdraai, dan zie ik dat de bootjes maar heel kort zijn onderaan. Dus de rest hier is allemaal nog niet vast. Wat kan ik dus doen? Ik kan dus het volgende doen. Je gaat dus naar de boot. Klik je rechtermuisknop. Ja. En dan zeg je van ergens hier moet staan change size. Daar. Change size. Kijk. En dan komt er een malletje. Kijk, daar staat M12. Maar 25, maar wij hebben hier een andere maat. Dan kan ik eerst eens naar inspect, measure. En dan zeggen we nou van bovenste lijn tot de onderste lijn. Dat is 108 mm. Dus wij zouden eentje pakken die ietsjes langer is dan 108 mm. Ja, dus we gaan deze hier eens afsluiten. We gaan terug naar assembly. We gaan terug. Oh nee. En dan gaan we weer terug naar onze change size M12 maar 110. Dan hebben we 2 mm groter. We pakken 120. Dan blijft er een beetje over. Ja. Maar zullen we gewoon 110 pakken? Dan komt er dus net 2 mm bovenuit. Kijk, als we hier kijken, ja, dan zien we dus dat hij dus net 2 mm eruit komt. Ja? Oké. Dit is het zo'n beetje, dus ik hoop dat dat makkelijk is voor jullie te maken. En tot de volgende tutorial, zou ik zeggen. Ja.